Goedemorgen gemeente, hartelijk welkom in deze dienst. Ook voor de mensen die met ons mee luisteren en kijken via de livestream. De bloemen uit de kerk gaan als bemoediging en groet van de gemeente naar Minke Bouwhuis Meijer. Zij is afgelopen week weer thuisgekomen uit het ziekenhuis. Ame de Vries is ook een paar dagen opgenomen geweest, maar is nu ook weer thuis. U kunt zich nog tot woensdag opgeven voor het paasontbijt. Organist is vandaag Ernst Walstra, lector is Attie Roon en voorganger is dominee Tietje Hipma. De eerste collecte is bestemd voor de diaconie en zij zullen straks voor de collecte nog vertellen wat het collectieve doel is. De tweede collecte is bestemd voor de kerk. Ons intochtslied is lied 118, het vers 9 en indien mogelijk zingen we dat staande. Wensen we u een gezegende dienst. Dit is nou stil worden en dus het keren naar God. En wij mogen elkaar bemoedigen, omdat dus help is in de namen van de eeuwige, die het hemel en aarde maken had, die het trouw bloot wordt in eeuwigheid en die het net losliet het werk van zijn handen. Genade met je bewijzen en vrede van God is hart, van de Heer Jezus Christus, in de meerskip van de Heilige Geest. Amen. Lieve mensen, hier in het kerken en thuis met elkaar verbonden, wat fijn dat we deze Palmpeerske vieren kunnen. En Palmpeerske is een bijzonder feest. Het is eigenlijk een feest van lightzien en van goelen. Het verhaal wat bij Palmpeerske jet is natuurlijk dat Jezus binnenkomt in Jeruzalem. Zat er bij een binnenkamer maar de Palmpeerske stokken in optocht. En de meesten zongen, Hosanna, gezegend die komt in de naam van de Heer. Dat zongen ze als Jezus binnenkomt op zijn ezeltje in Jeruzalem. En weet je wel wat dat Hosanna eigenlijk betekent? Hosanna betekent help toch, red us toch. Dat komt uit die psalm 118 die we krek zongen hebben. O God, geef thans uw gunst bewijzen,
help toch. En dan gezegend de grote koning die tot ons komt in 's Heeren naam. Dat zongen dus de meesten als Jezus binnenkomt op zijn ezeltje in Jeruzalem. Het is feest, maar de meesten roepen, ik help u toch. In die psalm 108 zong ik van oorlog. Dus het is feest en het is oorlog. Een feest van Leidschen en Goelen. Jezus werd met gejuich inhellen in Jeruzalem, maar als hij dan letter Jeruzalem lezen zocht, dan maakt Jezus zelfs Goelen. Want hij weet, en de schroewer van het evangelie Lucas wist het ik, dat Jeruzalem helemaal verwoest wordt. Zodat wij nou de steden in Oekraïne zoeken die het verwoesten binnen, zouden wij Jeruzalem ik helemaal verwoesten. En Jezus met goelen. En zo is dit een feest van Leidschen en goelen. Goelen om de verwoesting en de oorlog. En om Jezus die het sterren, maar alle mensen die het sterren, maar ik een feest van Leidschen, omdat Jezus binnenkomt, de koning van vrede. Zo hebben we het bij elkaar. En nou mag ik eerst even naar de band daar, want jullie hebben daar je mooie palmpeerskerstokken. Mag ik even van een lenen? Ja, mag ik die stokken lenen? Mooi, heel mooi. Hij is heel mooi. Dan geef ik hem even goed besjen. De palmpeerskerstok. En dat is een stok vol verhalen. Ik weet net dat de meesten thuis het nog schenken Jan, als de grote. Dan mag ik toch even hierachter. Kies hem zo thuis? Ja, mooi. Zo. Dag meesten thuis. Ja. Ja. Oh ja, en dan maak ik zo even, dan kun je me even goed zien. De stok. Een stok vol verhalen. Hier zit ik het Leidschen en het goelen in. We zoeken er het kruis in, waar Jezus aangehangen wordt en het Jezus staat. Maar we zoeken ik de palmtakjes, met de meesten Jezus weer binnen. Gezegend, die komt in de naam van de Heer. En we zoeken de mandarijntjes, het fruit. En dat toch denken aan de zoere wien, de jittik die Jezus te drinken krijgt aan het kruis. We zoeken het kreeppapier in verschillende kleuren. Het wit van het feest van Peerske en het peers van verdriet, maar ik van de koning. Het grien van de hoop. En we zoeken het wantje. Het wantje. Hij is van balen. Balen en een slinger die ik van de resine wezen kan. Balen en wien die toch denken aan het avondmaal. Dat Jezus bij de leerlingen viert. Jezus zijn lichaam en bloed. Dus breed en wien. Maar de waren natuurlijk ik van dat Jezus Petrus verloochent. En dat Petrus zei, ik ken hem net. En dan uit 3 keer dan kraait de wanne. En het is de wanne die de nieuwe dag aankondigt. Heel betiet maar dan kraait de wanne. De nieuwe dag van Peerske. En we hebben 12 apenminuten. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Er is 1 afval. Ja. 12 apenminuten, dat binnen de 12 leerlingen van Jezus. Maar in je zulde ik bij mij vallen, hè? Judas die Jezus verried. Ja. En we hebben recensies, 30 recensies. En die stellen van die 30 muntstikken die Judas krijgt
als hij Jezus verried. Dat is de palmpeersgestok. Light zien en goelen. Oh ja, en we hebben natuurlijk de peerske-eikens die er aan hingen. De peerske-eikens, net de 14. Dat is een wonderlijk iets, peerske-eikens. Maar ik dit stokje wel even steen laten, dat mensen mij goed zien kennen. Zo, ik heb er nog eens een zien assen. Zo. Ik heb een ei mijn naam, maar ik heb dat gewoon nog even goed zien. Een ei. Ik dacht, wat had ei nou met peerske? Ja, je kunt zeggen, ja, de piekjes, het nijlibben, de maaitiet, de peerske, dat is ik zo. Maar als je nou eens goed naar dat ei zegt, dan is dat eigenlijk een wonderlijk iets. Want als je zegt, ja, we weten dat er een piekje uitkomen kan. Maar als je dat nog net weet, hè, dan denk je, nou ja, dit is gewoon een ding. Het zou zelfs een steen wezen kunnen. En dat is nou krek het wonder van peerske, dat uit zo'n ding zat het lieket. Dat is toch wonderlijk. Een steen lieket het wel, zoals die grote steen van het graf van Jezus. Dat uit die steen een piekje komt in. Nee, leven. Dat is precies het wonder van peerske. En zo zijn er wel meer dingen. Ik heb hier mijn naam. Dat zie ik even voor de camera zien. Ik hoop dat de meesten het zien kunnen. En ik zeg hier even zien. Dit lijkt ik zo'n ding, hè? Zie je wat dat is? Een boontje. Ja, en wat kan daarvan worden? Een plant, hè? Ja, daar kan een hele grote bonenplant in groeien. En dan komen er bloempjes zo aan. En dan kunnen er nieuwe bentjes uitkomen, hè? Die zitten dan in zo'n peul en daar zitten eigenlijk nieuwe bentjes in. En hier heb ik er nog één. Wat je zegt. Wat is dat? Ja, en weet je ik wat voor shit zie? De zinnenbloem, ja, heel goed. Dus zo'n diadinkie lijkt het wel. Daar kan een hele mooie grote zinnenbloem uitgroeien. Maar dat zijn toch prachtige beelden van peerske. Als je denkt, zo'n iets diadinkie, en daar kan iets heel moois uitgroeien, iets levends. Maar, dacht ik toen, wat er nou wel gebeuren moet, is dat er wel goed verzorgd wordt, want samen groeit er natuurlijk niks uit. Dus wat moet er dan gebeuren eerst? Dan moet er zien de groen, hè? Dan moet er zien de groen. En dan moet het reinen en de zinnen moet erop schijnen. En dan kan ze groeien. Dus er moet wel in verzorgen dat het net te droeg is en net te wierd. En we zien God zwaarder ervoor, die de rein houdt. Maar de boeren moeten het ook verzorgen. En de tuinkers, dat de dingen mooi groeien kunnen. En zij is het ik maar het ei, dat een hin daarop breekt en dat goed verzorgt en dan kan er een piekje uitgroeien. Dus peerske is een teken dat uit de dingen leven groeien kan. Maar het is ook een teken van goede zorg van dat leven. Nou, denk dit het hoe goed. Een feest van leiding en goelen. Een feest van nijleven uit de dingen. En dan hebben we die mooie palmpeersgestok. En als we die hebben de fruitbakjes erom brengen. En dan kunnen we daar ik mooie liedjes bij zongen. En ik ben benieuwd dat de band dat liedje nog kennen. Palm, palm, Pasen, heikoerij. Over ene zondag eten wij een ei. 1 ei is geen ei. 2 ei is een half ei. 3 ei is een paasei. Kennen jullie die nog? En kennen de grote meesten wel? Ik denk, we moeten dat gewoon even oefenen, hè? Maar dan kunnen we dat achteraf gewoon goed jongen. Zullen we dat gewoon even oefenen?
Mailkoor, oh ja, mailkoor. Palm, palm, Pasen, eikoerij. Over ene zondag eten wij een ei. 1 ei is geen ei, 2 ei is een half ei, 3 ei is een paasei. Dat gaat best wel goed, hè? Zullen we het nog één keer doen? Dan kan iedereen het heel goed. Palm, palm, Pasen, eikoerij. Over ene zondag eten wij een ei. 1 ei is geen ei, 2 ei is een half ei, 3 ei is een paasei. Goed zo, mooi. Nou, dan geven we de achtste wel op los, hè? Ja. En nou willen wij mailkoor bidden. En bidden betekent praten met God. En dat wij alles vertellen mij aan God. Wat we leid zien kennen en wat we van goelen maken. Zullen we maar ook bidden. Heer is God. Dank u wel dat jou is hier bij elkaar brengen. Dat wij het feest van Palm Peerskes vieren maaien. Dank u wel, Heer, voor alle mooie dingen die dus leven daar een feest maakt. Dat we blij van zijn. Wij zijn dankbaar voor de liefde van mensen misschien. Voor de vrede die hier is. En dat we veilig huis hebben en eten en drinken. Dat de zin is kind. En Heer, wij willen ik bidden om de mensen die het moeilijk hebben. Mensen die het ziek binnen en verdriet hebben, die het goelen maken. Mensen op plekken waar het oorlog is en allerlei verwoesting. En wij bidden, Heer, om jouw help. Help ons toch. Dat er vrede komen mag. Dat het voor alle mensen lucht wordt. En dat ze jouw peerskedai aanbrengt van nijleven, van vreugde. Dat bidden wij in Jezus' naam. Amen. En nu zongen wij een lied. 40 dagen gaan wij op Weinepeerske.
En ook kunnen wij luisteren naar dat verhaal dat Jezus Jeruzalem binnenkomt. En hij komt op een ezeltje. Hè? En van mensen, als ze de Bijbel goed kennen, dan weten ze waar dat ezeltje waar komt. Want de profeet Zacharia, die hier zijn, als de koning van vrede komt, dan zal hij op een ezeltje aankomen. Wees blij, Jeruzalem, jim koning van vrede komt op een ezeltje. En dat jaren we in dit verhaal. En we jaren dus ook die Psalm 118. Hosanna. Zegene die komt in de naam van de Heer. Hosanna. Help toch. Wij luisteren naar het evangelie. Hoor dan nu het woord van de Heer uit het evangelie van Lucas, hoofdstuk 19, de versen 29 tot en met 40. Toen hij Betfage en Betanië bij de Olijfberg naderde, stuurde hij 2 van de leerlingen vooruit en zei tegen hen: Ga naar het dorp daarginds. Daar zullen jullie een vastgebonden veulen vinden dat nog nooit door iemand bereden is. Maak het los en breng het hier. Als iemand jullie vraagt, waarom maken jullie het los, moeten jullie antwoorden, de Heer heeft het nodig. De beide leerlingen gingen op weg en vonden het veulen precies zoals Jezus had gezegd. Toen ze het dier losmaakten, vroegen de eigenaars hun, waarom maken jullie het los? Ze antwoordden, de Heer heeft het nodig. Daarna brachten ze het veulen naar Jezus. Ze wierpen hun mantels over het dier en lieten Jezus erop zitten. Onderweg spreidden de leerlingen hun mantels voor hem op de grond uit. Toen hij op het punt stond de Olijfberg af te dalen, begon de hele groep leerlingen vol vreugde en met luide stem God te prijzen om alle wonderdaden die ze hadden gezien. Ze riepen, gezegend hij die komt als koning, in de naam van de Heer. Vrede in de hemel en eer aan de Allerhoogste. Enkele farizeeën in de menigte zeiden tegen Jezus, Meester, berisp uw leerlingen. Maar hij antwoordde, ik zeg u, als zij zouden zwijgen, dan zouden de stenen het uitschreeuwen. We zongen lied 452, versen 1, 2 en 3.
Ja, nou hebben we dat mooie liedje. Palm, palm, Pasen, heikoerij. Over ene zondag krijgen wij een ei. 1 ei is geen ei, 2 ei is een half ei, 3 ei is een paasei. Ja, zo'n ei, ja, dat snappen we nog wel, hè, dat het door een ei gaat van Peerske. En dat het door Palmpasen gaat, dat snap ik wel, maar de rest, dat is eigenlijk wel wat een raar liedje, hè. Eikoerij, wat is nou, ja, ei, is dat nou dat ei misschien, eikoerij? Een vreemd woord, hè, eikoerij. Ik lees nergens dat het eikoerij wel eens komen kunnen zo van het woord Kyrie eleison. Vroeger waren er in de kerken Latijn praten, net eerst Nederlands, maar Latijn zelfs, dat kon ze al hier, tenminste de dominees, de priesters. En dan klonk dat in het Latijn als Kyrie eleison. En dan komt het wel in de buurt, hè, Kyrie eleison, eleison, Kyrie eleison. En dan krijg je eikoerij. En weet je wat dat Kyrie eleison betekent? Wie weet dat, wat Kyrie eleison betekent? Heer, ontferm u. Weet je waar dat voorkomt in de Bijbel onder oren? Als die blinde man, die jet, er is een blinde man, wordt verteld en die jet dat Jezus er ook komt. En hij zit van langs de kant van de wei te bedelen. Maar er werd toen nog net een verschenning of zo. Hij moest geld bedelen om leven te kennen. En toen kwam Jezus erom en hij zei dat Jezus mensen beter maakt je koer. En toen roepte hij, Heer, ontferm u. Heb medelijden met mij. Heer, ontferm u. Kyrie eleison. En Jezus bloot bij hem steen en die maakt het hem beter. Dus dat is eigenlijk wel heel mooi. Eikoerij. Kyrie eleison. Heer, ontferm u. Heb medelijden. Dat liep het eigenlijk wel heel bot op dat Hosanna. Help, Heer, help. Red us. Eikoerij. Over ene zondag krijgen wij een ei. Dat snap ik, want Jood is het palmpeersk en oer snijn is het peersk. En dan krijgen wij een peerskijk. Maar dan, 1 ei is geen ei, 2 ei is een half ei, 3 ei is een paasei. Nou, dat is wel vreemd, hè, wat dat nou betekent. Dus stel ik net 3 eieren is een paasei, maar 3 ei is een paasei. Mensen hebben er nooit gedacht wat dat betekent, in zover dat nou waar komt. En gewoon die zissen van 1 ei is geen ei, dat betekent van ja, in je mees alleenig, dat is niks. In je mees alleenig, die is gewoon heel alleenig. En die, ja, wat maak je dan? Dus wij hebben ook koor nodig. 1 ei is geen ei. Nou, daar kun ik dat bij bedenken. We hebben ook koor nodig om mees te wezen. 2 ei is een half ei. Nou, dat is al wel moeilijker. De mensen die het zijn hebben van 2 ei, dat gaat dan over de mees, het lichaam en de ziel, dat is het denken en alles en wat we villen en graag wollen en betinken kunnen. Dat is het tweede. Maar dat is pas een heel ei, dus er maakt nog een helft bij. En dan zijn ze, die oorhelft, dat is de geest. Dat is de geest die dus verbindt met God. Zat de geest van God bij Jezus komt, dat Jezus doopt wordt. Dat we jaren van de stem van God. In deze meesten vind ik vreugde. Dus de meesten lichaam, ziel en geest. 3 ei is een paasei. Dan is het echt leven. Zijn mensen dus lijn. Dan ben ik oormesk en die zeggen van
dat is het teken, die 1 ei, 2 ei, 3 ei is een teken van de drie-eenheid. Van de Heid en de Zoon en de Heilige Geest. Nou, de hekkers hebben nog nooit gedacht, ja, hoe dat nou kan. En toen dacht ik, dat is eigenlijk wel heel mooi. Want dan is 1 ei is geen ei. Dat is dan van God de Heid, de schepper. En ik dacht, ja, dat klopt. God de Heid, de schepper, is net een ei, zat wij meesken binnen. Want God is net een schepsel, God heeft juist alles maken. Dus dat eerste ei is geen ei, dat is de schepper van alles. 2 ei is een half ei. En dat tweede ei, ja, dat binnen wij als schepsel. Maar dat is ik Jezus die het meeswurden is. Kijk zoals wij. En dan is er dat geheim, he, dat in dat ei dat libben zit. En als we dat volle litten, dan is het libben stikken. Of het iemand erop stingen gaat, of het iemand er een boom op gooit, dan is het stikken. Dus we moeten zwaardig voor dat leven. 2 ei is een half ei. Dat is uw meeskelibben en het leven van Jezus als mees. En dan hebben we die tweede, de Heilige Geest. De Heilige Geest die er leven in blaast, bij de schepping al, maar ik nou nog. 3 ei is een paasei, dan wordt het levend, toch de Geest. De schepping van God, toch God de Heid. Het leven van meesken, werd Jezus ik inkomen is. En de Heilige Geest die er leven in blaast. En zo wordt het peersken. 3 ei is een paasei. Het nieuwe leven. Ik dacht, dan is dat eigenlijk wel een heel mooi liedje. Hè? Hoe God de Heid, de schepper en Jezus, de mees en hoe de Heilige Geest die het leven in blaast. Ja, en dan sjuggen we naar hoe het nou in onze wereld is, hè. En dan is het een dag van light zien, omdat we blij binnen dat God leven houdt. En een dag van goelen, om de oorlog in Oekraïne. Maar ik om, ja, de lietse ruzies die er in ons leven wezen kunnen, of de dingen die het stikken gaan. Wat we verdriet van hebben, wat we om goelen hadden. Maar dan mogen we vertrouwen dat God toch alles in nijleven brengt. En wij mogen, mijn God, mijn de Heer Jezus, heel goed zorgen voor dat leven, dat dat nieuwe leven groeien kan. In plaats van dat we stikken maken. En ik hoop dat wij zo leven maken, dat wij heel goed voor het leven zorgen, zodat het groeien kan. Want dat is wat God graag wil. Nou, en nou dacht ik van, nou hebben we 1 palmpeersgevesken, maar we kunnen nog wel 1 bij, want 1 veske is ik maar zo'n 1, hè. Dus ik dacht, we leren jullie het nog een veske. Werd mooi al die dingen in zitten. En dat gaat zo. Palmpasen, palmpasen, dat snappen we, hè? En dan, Hosanna, Hosanna, koerij, koerij, en dan wordt het Pasen. Hosanna, weten we nou, hè? Heer, help toch. Weet je trouwens, dat ben ik nog vergeten te vertellen, dat Hosanna, help toch, daar zit ik de namen van Jezus in, van Jesaja. Hosanna, dat is het alweer van redding. Jezus redt, Jesaja betekent God redt, en Hosanna betekent red us toch, help us toch. En dan dat koerij, Kyrie eleison, Heer, hef bijlijn.
Palmpasen, Palmpasen, Hosanna, Hosanna, koerij, koerij. En dan wordt het Pasen. Dan even smijken we dat beste we zongen maar elkaar. Ik wil even een experiment maken. Ik heb geen idee wat het slaggetje. Als we het nou straks nog een zongen van Palmpasen, Palmpasen. En dan zong je hem, hè? Hosanna, Hosanna. En dan zongen je hem, koerij, koerij. En dan zongen wij, en dan wordt het Pasen. Dat is mooi, hè? Oké, ik jou het wat. Waar behoor ik ben? Palmpasen, Palmpasen, Hosanna. Je mag het wel terugzongen, hè? Je mag het terugzongen. Je hebt blauwe zongen, hè? Toch maar jou, zong maar gewoon terug. En ik zet wel iemand neer je meer, ja? Palmpasen, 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 Palmpasen. Hosanna, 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 Hosanna. Hoerij, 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 hoerij. En dan wordt het Pasen, en dan wordt het Pasen, en dan wordt het Pasen. Je jij het al een beetje? We kunnen dit meisje alles jongen. En dan was een kanon, daar vallen we in. Zullen we dat eens even proberen? Dan begin je en dan ben wij de tweede partij. Ja? Proberen we dat eens even. We zongen het eerst één keer maar z'n allen. Ja? Palmpasen, Palmpasen, Hosanna, Hosanna, koerij, koerij. En dan wordt het Pasen. Begin je? Hosanna, oh. Even bij, hè? Oh, ik ben er waar. Ja? Palmpasen, Palmpasen, Hosanna, Hosanna, Palmpasen, Palmpasen, Hosanna, Hosanna, koerij, koerij, en zondag het Pasen, koerij, Palmpasen, Hosanna, Hosanna, koerij, koerij, en zondag het Pasen. Nou, dat is toch wel heel mooi, hè? En wij weer een nijpalmpeerskeliedje leggen. Heel mooi. En als je hem nou die woorden onthouden, hè? Palmpasen. Jezus komt binnen. Hosanna, Heer, help toch. Kyrie eleison, Heer, ontferm je jou. En dan wordt het peerske. Dan komt het nieuwe leven. God maakt het nieuwe leven. En de meest mag groeien. En de Heilige Geest die blaast er het leven in. Ik wens je een hele mooie peerske weekend. Dan willen wij een moment stilwezen. En bedenken hoe God ons leven vermijdt. En dan beginnen wij maar kort een lied zongen. En dat eindigt ik met dat Kyrie eleison, met het koerij. We zongen gezang 474.
We willen nou maar elkaar danken en bidden. En daarvoor wil ik nog even vertellen. Vorige week heb ik al niet in het kerk en ik heb het in de gemeente mail gestuurd. Akkie, die docht, daar zit Akkie. En die docht op het ogenblik een inzamelingsactie. Want een collega van haar, of daar bij Squallen, daar binnen meesken. En die rieden naar de grens van Oekraïne om daar hulpgoederen te brengen. En we hadden al een briefje joen met spul, maar in de gemeentemail heb ik een nijbrief gestuurd. Daar staat heel goed on wat je al je Jan kennen. En dat briefje laat ik achter in het kerken, dat kun je mij nemen. En dan kun je dus aan je spul bij Akkie brengen. En op zo'n manier kunnen wij, ik helpen een liedspitsie tegen die verwoesting die daar gingen is. En zwaartje voor het leven daar. Wij willen ik bidden voor al die mensen. Wij willen danken dat Minke weer thuiskomen is uit het ziekenhuis en Ame de Vries. En misschien willen je ik dingen nemen voor de gebeden, dan kan dat. Ja. Zullen wij dan maar ook danken en bidden. Dank u wel, Heer, dat wij Paul Peerske vieren kunnen. Op wij naar Peerske. Heer, dat jouw mees worden binnen mij us. Om terug het juster heen naar het licht te gaan. Jouw goelen om de verwoesting. Maar jou dragen zelf ik de verwoesting om naar het Peerske te gaan, naar het nieuwe leven. En us daarin mee te nemen. Wij willen jou danken voor al het goede wat al liegt op dat nieuwe leven. En wij willen bidden voor de mensen die het leven in de verwoesting. Van oorlog en verdriet. Heer, help toch. Heer, ontferm je jou. Wij willen jou danken dat Minke Bouwhuizen werd thuiskwamen uit het ziekenhuis. Dat Ame de Vries werd thuiskomen mocht. En wij bidden om jouw kracht. Ik veroor mensen niet moeilijke dagen terugmaatje en ziek binnen. Verdriet hebben. Wij bidden, Heer, voor alle mensen om ons heen. Wil ons helpen om vol zorg te leven voor elkaar. En dat wij vreugde vinden mij. Ik kom dat we soms goelen, dat we toch jouw vreugde vinden mij. In vertrouwen. En in hoop. En in de liefde voor elkaar. Wij willen stil wezen, Heer, en daar jou spreken in de stilte en naar jou luisteren. Maar elkaar bidden wij de woorden die Jezus ons joen het. Onze Vader, die in de hemel is. Uw naam wordt geheiligd. Uw koninkrijk komen. Uw wil geschieden. Gelijk in de hemel, als ook op aarde. Geef ons heden ons dagelijks brood. En vergeef ons onze schuld. Gelijk ook wij vergeven onze schuldenaren. En leid ons niet in verzoeking, maar verlos ons van de boze. Want van u is het koninkrijk en de kracht en de heerlijkheid tot in eeuwigheid. Amen.
Dan is het nou tijd voor de collecte en de diakenen zullen daar nog iets over vertellen. Simone. Vanmorgen is de collecte voor het jeugdwerk. Voor de Paaschallenge, inleven in het paasverhaal. Komende zaterdagnacht, in de paasnacht, doorleven zo'n 2000 jongeren van kerken door heel Nederland het paasverhaal tijdens de Paaschallenge. Ze kruipen daarbij een nacht lang in de huid van de personages Petrus, Johannes of Judas en beleven zo de laatste dagen van Jezus op aarde. De Paaschallenge, een spel met wie is de molachtige elementen, is ontwikkeld door Job, jong protestant, het jeugdwerk van de protestantse kerk. Job ontwikkelde dit spel omdat veel christelijke jongeren het paasverhaal al vaak gehoord hebben, maar de boodschap van Pasen mogelijk niet altijd bij hen aankomt. Tijdens de Paaschallenge krijgen de jongeren te maken met emoties als achterdocht, eenzaamheid en vermoeidheid. Een deel van de opdrachten speelt zich buitenaf en de ontknoping vindt plaats op Paasmorgen. De Paaschallenge werd in 2018 voor het eerst gehouden en was meteen een groot succes. Er deden bijna 2000 jongeren van maar liefst 150 jeugdgroepen uit heel Nederland mee. In 2019 konden jeugdgroepen kiezen uit verschillende varianten. Een Paaschallenge van 1 uur, van een hele nacht of van 40 dagen. Vandaag collecteren we voor het werk van Job, zodat Job verrassende en uitdagende werkvormen zoals de Paaschallenge verder kan blijven ontwikkelen om jongeren bij de kerk te betrekken. Dan is het nou tijd voor de collecte en we zongen als daarna het lied Ga dan op weg en laat hoop en verwachting jou leiden.
Als na de zegen, dan moet je de benen naar buiten gaan. Mooi, geef me een mooie palmpeerstok. En dan moet je hem helpen om de fruitbakjes rond te brengen. En ik dacht, als je hem naar buiten gaat, dan maakt ze er even een mooie optocht van. En dan kan mensen thuis het ik nog even een mooie stokken zien. Dus ik breng eerst deze stok even weer om. Bedankt dat ik hem leren mocht. Prachtig. En als je hem nou als een om de tafel heen en tot dat taart naar buiten taart, dan kunnen mensen thuis hem heel mooi zien. En iedereen hier in het kerken natuurlijk ook. Ja? Dan hebben we iets optocht. En dan moeten we eerst de goede woorden van Gods zegen ontvangen. De genade van ons Heer Jezus Christus en de liefde van God en de meerskip van de Heilige Geest wees mij alleer. De band, de optocht van. En dan zongen wij ondertussen douche en zong.